Ede weer mij een nieuwe aflevering van BIS TV. Jood gaan we zien efter de schermen tijdens de vaststelling, want er bad van alles achter het decor. Ik ben Guido en dit is BIS TV. Jonathan Akkermeijer, wat doe je in bij BIS? Ik ben spelcoach en soort van regieassistent. Ik ben regieassistent van Vrouwtje van Houten. Wat moet je hem dwaan tijdens de vaststelling zelfs? Tijdens de voorstelling zelf moeten we eerst van tevoren alles klaarzetten. Dus alle requisieten. We moeten checken in de put of alles er ligt. Of het podium schoon is en of alle requisieten van de ZU's aanwezig zijn. Ik moet een zwemband door de mond gooien bijvoorbeeld. En allemaal dingen uit de put halen. En ik speel ook nog een slang. Dus dat doe ik allemaal. Akkermeijer, zit tijdens de vaststelling in de put. Hoe is dat? Ja, ik vind het heel leuk, want ik zit heel vaak met Jorrit samen in de put. En we zijn altijd Sorine aan het helpen, de eenhoorn. Om haar jurk en zo allemaal goed te doen. En ik doe ook het bloempje van Hielkje omhoog. Femke, hoe gaat het de vaststelling? Wel goed. Ja. Hoe is het publiek? Heel leuk. Er zit heel veel familie van mij. Dat is wel leuk altijd, hè? Ja, heel leuk. Wat wie de reactie van het publiek toen het voor het eerst opkwamst? Wel leuk. Ze gingen klappen en zo en dat, ja. Roelof, hoe vaak mag de kleding wissel je? 2 keer, maar alleen nog naar dokter en wiel. Maakt dat snel of valt dat wel mooi? Dat valt mooi. We hebben 4 en 4 scènes. De eerste keer hebben we nog 4, dat is nou. En de volgende keer hebben we maar 4 scènes. Kom eerst maar uit de put. Kom eerst maar uit de put. Rostel in de goeie al in lowen. De was stond en het zit te blowen. Zet de hand uit de mouwen. Zet de hand in de loop. Peter, dus het is de hele vaststelling op het podium. Is het moeilijk om in die rol te blijven dan? Het is juist makkelijker. Het is volle makkelijker om een hele voorstelling lang van alles en nog wat te dwaan te hebben. Ik hel je even dat ik 50 keer wat instarten maat en 30 keer wat speel je maat, dat het verdeeld door de hele voorstelling maar 1 of 12, 3 of jouw keer is. Dan is het vol lastiger om die concentratie te houden. Want hoe is het nou om met band te werken? Is dat moeilijk? Ik weet net of het moeilijk is. Want dan vergelijk is het met grutteren. Het is oors. Ze hebben een orenfocus. Ze hebben orenfantasieën. Ze hebben ook een oorgevoel van wat het is om op het podium te staan. En ik vind het bij volwassenen is het altijd wel fijn, want dan kist een paar dingen een wat makkelijker voor elkaar krijgen. Maar met jonge band is er een bepaald soort energie en fantasie en echt nog, ik durf het woord haast net met te broeken, een soort authentieke spanning voor een voorstelling. Ja, en dat is onbetelbaar leuk. Jim Haanoosjong had het al geëerd efter de schermen tijdens de vaststelling. En de volgende aflevering is alweer de laatste aflevering van BIS TV. En dan binnen we echt bij de laatste vaststelling van de stem van Loetse Wierum. Ons volgende keer.